Ja, op achtergrond is alleen maar de focus, maar er ook aan het graven op het moment. En die ben dwaande om in de Aaien en Kolken waar we nog staan, om daar de situatie weer te maken. Zodat vis hier een beter leefgebied krijgen kan. En ook de grijpvogels die zullen er van mij profiteren. Wij doen een graving en de kaders, en de dam mooier opknappen. En een stilkensmeidje van alles en nog wat. Ja, die gaat mooi. We hadden prachtig mooi waarbij, het kan het beter. Maar als je hier reinig waarbij had, dan maar alles 2 keer om samen te zijn. Dan wordt alles vies en smarig en ja, dat wordt één grote bende. Het is nog wel mooi droog als kan. Ja, er zijn er ook al werkzaamheden in het gebied om de viskpopulatie te vergroten en daar toch ook meer grijpvogels aan te lokken. Langs de Aaien en Kolken leidt de Zuid hier. Dat is een hele grote wettergang. En daar zijn de kaden naar achteren langs, zodat er ruimte ontstaat om ongeveer oevers aan te lezen. Waar rijt- en wetterplanten in groeien kennen. En die zijn hartstikke mooi als paaigebied voor visken met name. Omdat die ongeveer wettergangen dan ook heel snel opwarmen kennen. Er zijn vispassages in het gebied online. Dat vis ook tussen de Zuid hier en de achterlezende polder heen weg komen kennen. We hadden heel veel dammen en doekers verroemen, zodat vis van A naar B zwemmen kan in de polder zelf. En we hebben nog met wander binnen is om de oostkant van het gebied geschikt te maken voor visintrek, zodat die er als soort overlevingsgebied van profiteren kunnen. En dat is wel nodig, want benamelijk de populatie van de stiekelbeers kan wel omheen in de Aaien-Kolken. Die zijn zowel van zwiert als soort wetter afhankelijk. En ja, die migratie van A naar B steeds maar. En waarom die is op een heel soort plekken in het gedingkamer, door bediekingen, door het aanpassen van de wetterhuishouding. En het wetterschip is nou echt heel botwaan op de zien van hoe kunnen we die verbindingen weer herstellen. En hoe kunnen we goede paaien- en opgroeigebieden maken. En dit gebied ligt er hartstikke mooi in mij, dat paaien en opgroeien in deze omkrieten weer mogelijk wordt. En er zijn dan ook weer oorsoorten die ervan profiteren. Bijvoorbeeld wettervogels of leppelbekken. Die hebben ontzettend volle behoefte aan voedsel. En de Aaien en Kolken dat leidt eigenlijk maar op een hele lietse vleenafstand van Schiermonnikoog, waar een leppelbekkenkolonie zit te breeden. Dus als dan van die voedselvluchten tussen de eilanden en de verste walvis voor die beesten, kan het echt hartstikke goed werken dat de leppelbekken hier hun voedsel bij elkaar skadelen om hun jongen op het eiland weer voeren te kennen bijvoorbeeld. Ik denk mijn week is wat, dan leidt je 4 en een kleer, dan staat het onder water. En dan kan de natuur zijn gang weer gaan.